Een weekend naar het Ameland of een dij naar een pretpark. Het is van mensen met een verstandelijke beheining een prachtige ervaring. Maar dan moeten er genoeg mensen mee om dat mee te begeleiden. En dat wordt heel te dreger, vernemen ze bij Tof vakanties. Het lukt dus altijd nog en dat is ook voor dit hier absoluut onze streven. Maar er wordt ook zo'n groot beroep die op een hele platte mensen om vrijwilligerswerk overal te doen in deze maatschappij. En dat is ook hartstikke mooi, maar daardoor komt het wel voor dat we wat minder mensen krijgen soms. Er binnen dit hier nog 40 vrijwilligers nodig om alles rond te krijgen. Vraag is of dat slaggert en alle vakanties wel terug in kennen. Maar net als Zielstra slaggert dat altijd. Nee, die is geen gevaar, want we zijn Friesen, dus we gaan alles proberen om het van elkaar te krijgen. Dat moet ik. Maar wij merken wel dat we in de komende jaren er mooi rekening mee houden moeten, dat die vrijwilligers misschien steeds wat minder beschikbaar worden en daar maar oplossingen voor zoeken. Op www.tof.nl vind je informatie over de vakanties en wat je budgetten kennen, als je dat willen.